Nou, wij vinden het heel belangrijk als Amsterdam om de studenten die hier komen, om die te verwelkomen. Weten dat zij welkom zijn in deze stad. En tegelijkertijd realiseren we ons, ook omdat wij natuurlijk een speciale relatie hebben. En tegelijkertijd realiseren we ons dat het best moeilijk is om hier te komen. Als je vanuit je eigen cultuur, helemaal vanuit zo ver over de oceaan hier komt. Waarbij echt een heel andere cultuur is, andere situatie. En het is al moeilijk om te studeren, om te starten. En zeker hier. Dus daarom willen we de studenten goed welkom heten. En ze een hart onder de riem steken en zorgen dat als het moeilijk is, dat ze weten dat we hun kunnen ondersteunen als het nodig is. Om door te gaan, want dat is heel erg belangrijk. Maar wat ik terughoor van studenten is dat het voor hun wel belangrijk is dat ze weten dat ze welkom zijn. Niet van alle Amsterdammers, maar ook van het bestuur, van de burgemeester en de wethouders. Dat ze hier welkom zijn om te studeren in deze stad en ook te zijn in deze stad. Ja. Begrijp dat ze dat wel belangrijk vinden, ja. En uw toespraak zei over de 150 verschillende culturen, mensen die hier wonen in een diverse stad. Super divers. En dat is natuurlijk ook de geschiedenis van Amsterdam. Amsterdam, wat ik zei ook in mijn verhaal, in mijn speech, Amsterdam is groot geworden omdat wij altijd openstaan voor nieuwe mensen. Mensen uit andere landen, andere culturen, andere gewoontes. Omdat wij er in diversiteit geloven. Dat je alleen maar sterker maakt door een diverse samenleving te hebben. Daarvoor is het wel belangrijk dat je elkaar respecteert. En dat je de diverse culturen, de diverse achtergronden, dat je die respecteert. En dat is iets waar Amsterdam heel erg voor staat ook. Ja. We hebben veel samenwerkingsverbanden met de universiteiten, met de hogescholen, met ook woningbouwcorporaties. Wij proberen hun te stimuleren, al onze samenwerkingspartners, om ervoor te zorgen dat we de studenten goed opvangen, dat er goede begeleiding is. Stimuleren dat er zoveel mogelijk, ik kwam net al even aan de orde, dat er kamers zijn. Heel moeilijk, we hebben echt een tekort aan woningen, tekort aan kamers. Maar toch doen we ons best om met de partners waarmee wij werken dat te doen. Wij hebben zelf geen woning, dat hebben andere partijen. Maar die stimuleren we wel om dat voor elkaar te krijgen. Dus dat is wat studenten van ons kunnen verwachten.